Ah, zijn je er klaar voor? Wij zijn perfect voorbereid. Doe dat goed, hè, Veronique. Merci. Wij gaan iets eten, hè, beneden. En klaar? Klein secondje. Wat zijt jij nog aan het doen? Oh, Hoe zijn jij nu nog dingen aan het veranderen? ja, de beste ideeën komen altijd op de laatste minuut. Rudy, wij moeten over een uur voor een jury verschijnen. Geef me 20 minuutjes, meer niet. Ik hou niet echt van verrassingen. Als je nu nog dingen verandert aan het concept, dan klopt het budget niet meer. Maak je geen zorgen, ik blijf perfect binnen de marge. Allee, kom aan, vertrouw me nu toch eens voor één keer, hè? Ik moet u vertrouwen. Ik ben CEO, maar ik weet niet eens wat wij zelfs gaan presenteren. Kalmeer en laat me doen, oké? Nee, Rudy, nee. Oei, ik dacht dat wij een team waren. Ja, wel. Ik geloofde in ons. En nu niet meer. Nee. Ik ben een zakenvrouw, Rudy. Ik ga voor zekerheid. Ik ga een miljoenencontract niet laten afhangen van de impulsiviteit van een designer. Dus kom, pak je spullen, we zijn weg. Met ons voorstel. Ba-da-da-da-da.